Het is coronacrisis, we zitten allemaal thuis. En wat is er dan leuker dan in je eigen huiskamer, keuken of slaapkamer rondracen met een radiografisch bestuurbare Mario-auto en dan ook nog echt te racen op je Switch. Dat kan nu met Mario Kart Live Home Circuit. Mario Kart Live Home Circuit is een game van Veelan Studios en wordt natuurlijk op de markt gebracht door Nintendo. En als je hem wil spelen, dan heb je deze doos nodig en daar zit allereerst in een kart. Dat is zo'n ding. Je kan hem ook hebben van Luigi. Er is een Mario versie en een Luigi versie. En op de kart is de camera het belangrijkste. Die zit hierboven. En die levert een camera standpunt op die erg lijkt op het standaard perspectief dat je gewend bent van andere Mario Kart games. En verder heeft de kart een aan- en uitknop aan de zijkant en daar vlak onder zit een USB-C poort om hem op te laden. Nou, als je wil gaan spelen, wat je doet, heel simpel. Je pakt je Switch erbij, dan start je de software op. Die software kun je trouwens gratis downloaden. En op het moment dat je dat gedaan hebt, dan komt er een QR-code in beeld om je kart te koppelen. Je houdt hem heel eventjes tegenover elkaar en het is klaar en kun je beginnen. Maar niet voordat je nog wat anders uit de doos hebt gehaald. Dat zijn namelijk deze dingen. Er zijn er vier van. Dit is nummer 4. En dit zijn de poortjes waar je doorheen moet rijden terwijl je aan het racen bent. Terwijl je rijdt, de camera herkent die poortjes ook, dus de game weet of jij op de goede volgorde door die poortjes heen gaat. En ook dit werkt weer heel simpel. Ze komen zo aan. Nou, je vouwt de pootjes uit. Dan zit hier aan de binnenkant, vouw je nog even in elkaar en dan kun je hem zo neerzetten. Vervolgens ga je om een track te maken er doorheen rijden. Dus je rijdt op volgorde door de poortjes heen. Je komt weer terug bij poortje nummer 1 en je track is klaar. Wat trouwens nog wel even goed is om te vermelden over het maken van een track, is dat het de moeite loont om je track een beetje aan te kleden met andere objecten. Want het enige dat jouw kart in de game herkent zijn de poortjes. Dus je zou een hele mooie bocht kunnen tekenen, maar uiteindelijk kan je als je aan het racen bent gewoon een rechte lijn maken naar het volgende poortje toe. En dat voorkom je bijvoorbeeld door obstakels neer te zetten of wat beeldjes. Het is natuurlijk leuk om bijvoorbeeld stoelen of dat soort dingetjes neer te zetten. Planten, Hitman, ga zo maar door. Als je eenmaal klaar bent met het maken van je baan, dan is dat ook de baan waar je al je races op rijdt. De layout verandert niet meer, tenzij je natuurlijk zelf een nieuwe baan maakt. Dus als je alle Grand Prix die erin zitten op rij gaat spelen, dan rijd je continu de ronde die je hebt gebouwd. Maar daarbij verandert de visuele stijl wel. De ene keer rij je op een normale baan waar niks geks aan niks, maar de andere keer is het een soort Rainbow Road en de andere keer rij je weer onder water. En daarbij veranderen ook de poortjes en de power-ups. Dus je hebt wel steeds een beetje een andere ervaring, maar de baan die blijft hetzelfde. En aan de binnenkant ziet het er dan dus zo uit. Ik rij nu op een soort Rainbow Road-achtig ding. En dat maakt het dan weer anders dan de vorige keer. In de game speel je Grand Prix vooral om heel veel dingen vrij te spelen die je daarna kunt gebruiken bij het vormgeven van je eigen baan. Dus kan je bijvoorbeeld bij dit poortje bepalen dat daar power-ups moeten liggen, maar het kan ook zomaar zijn dat je daar een obstakel wil. En zo zijn er nog veel meer dingen die je kunt doen met die poortjes. Daarnaast kun je zelf ook een thema aan je baan hangen, een muziekje erbij uitkiezen en je kunt instellen hoeveel cc je rijdt. Als je de game net begint te spelen, dan kun je 50 en 100 cc kiezen en het duurt een uurtje voordat je 150 cc hebt vrijgespeeld en nog net iets langer voor 200 cc. Dan moet ik er wel bij zeggen, voor 200 cc en eigenlijk ook voor 150 cc heb je wel een beetje ruimte nodig. Want anders, als je op snelheid ligt en je hebt een iets te kleine kamer, ja, dan moet je alweer remmen voordat je een beetje lekker aan het rijden bent. Dus let daar wel op. Dan heb je een toffe baan gemaakt, dan heb je obstakels neergezet en dan ben je lekker aan het racen in Grand Prix en dat soort dingen. Maar ja, dan gaat het op een gegeven moment toch wel een beetje vervelen om tegen de AI te racen. Ja, en dan is het gewoon jammer dat we nu midden in een coronacrisis zitten, waardoor het ook voor ons lastig is om bijvoorbeeld af te spreken met andere journalisten die deze cards hebben. Kijk, normaal gesproken zou er waarschijnlijk een event zijn geweest waarbij we met allerlei mensen tegelijk konden gaan racen en dan kun je met 4 personen tegelijk over die baan scheuren. Dat belooft het leukste te zijn, maar ja, dat hebben we dus nu nog niet kunnen uitproberen.
En een ander dingetje waar we het toch even over moeten hebben zijn de technische probleempjes die erbij komen kijken. Want ja, je hebt je kart, je hebt je Switch en als die iets verder dan gewild uit elkaar gaan, dan merk je gewoon dat er haperingen komen in je scherm omdat de connectie dan niet meer optimaal is. En dat gebeurt best wel snel. Vanaf 5 meter afstand ja, merk je al echt wel dat er wat framerate issues komen in je beeld. En als het bijvoorbeeld 10 meter wordt, ja, dan kan je af en toe zomaar het signaal verliezen en dan staat je kart eventjes stil. En dat gebeurt bijvoorbeeld ook als er een kast tussen je Switch en je kart staat of als je om de hoek probeert te gaan in je huis en er een muur tussen komt. Dat soort dingen kun je allemaal maar beter niet proberen. Dus je moet als je een baan bouwt echt even kijken en goed testen van ja, is dit een baan? Heb ik continu overal genoeg connectie om lekker te racen? Dus Mario Life Home Circuit. Ik pak de doos er nog even bij. Het is heel origineel en het is echt leuk om mee te spelen, maar je moet jezelf wel een aantal vragen stellen. En dat is 1. Heb ik een huis waar ik een goede baan kan bouwen? Dus is mijn woonkamer genoeg? Of heb ik een grote slaapkamer? Of ja, waar dan ook, waar ik echt een leuke baan kan bouwen en waar ik ook niet te veel connectiviteitsproblemen heb. Je moet bijvoorbeeld niet de gang in willen vanuit je woonkamer, want dat gaat geheid problemen opleveren. En daarnaast heb ik mensen om mee samen te spelen, want het valt toch wel op dat tegen de AI spelen best wel snel gaat vervelen. En ja, door die externe factoren hebben wij besloten om geen cijfer te geven van de game. Omdat ja, wat er in de doos zit en wat de game doet, dat is maar een deel van het verhaal. Wat ik zeg, er zijn zoveel externe factoren die bepalen of dit wel of niet succesvol gaat zijn, dat dat voor iedereen persoonlijk gaat zijn. Wel een dingetje, en dat blijf ik dan toch zeggen, als je niet met anderen samen gaat spelen en je hebt niet echt een ideale omgeving, dan denk ik dat €119 voor dit ding best wel veel geld is.